Nou, leuk nieuws jongen, een nieuwe video van de Frieske vlogger. Je hoort een van de Ljoute merk. We beginnen de hele dag hier in Ljoute. Achter de camera je hoort is Femke Iris Flikkema, die in het stagebuurtbureau, nog 2 weken. Dus ja, het goed is dat ik nog heel goed filmen, want de stage is dat bijna voorbij. Als het nog niet goed is, dan mag het naar terug in. Hè? Ja, zeg je dat. Oh, we moeten hier toch de meesten heen. Ah, krijg de led. Ja, helaas, krijg de led voor de stapjacht. Ja, jammer hè? Ja, wat vind je ervan? Ah, goeie. Ah, goeie. Nou, vind ik best. Vind ik best. Je houdt het hier wel. Ik heb geen haast. Ik ben met pensioen hè. Oh, en waar ben je onderwijs dat dan? Dus het even. Even zien. Het is vreed, het is mooi waar. Even een paar nijsteeds even een paar merk. Dat doen we regelmatig even. Nou, een flinke bril trouwens. Ja, hij gaat aan de andere kant. Dit is Litse. Oh, dit is een oerzetbril. Ja. Is dat handig? Ja, vind ik wel. Ja. Altijd die klepjes, die heb ik vroeger gewoon, dat is me niks waardig. Want ik had zelf nog een zinnenbril op sterk inderdaad. Dan kan ik in de kontboes ook mijn orenbril nog. Ja. Nou ja, ken ik. Maar ik vind het wel makkelijk. Nou, best nog. Nou gewoon. Oké. Want Sjen, en nog voor jij nog, hè? Want Sjen, als je had jouw vrouw, tenminste ik vermoed jouw vrouw had zo'nzelfde ding. Ja, precies ja. Ja. Ik vind je nou best nog. Want Sjen, hè? Hoi. Goeiedag meneer, mag ik jou wat vragen? Vloggen? Ja. Nee, dank je. Hallo mevrouw, mag ik jou wat vragen? Zeg er even vinden hier. Goeie. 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 Ik ben een beetje bang hier, ik weet het. Geweldig. Goeiedag meneer, mag ik jou wat vragen? Ja? Ik maak nog een video hier op een scroons hier. Ja, Wat viel van de scroons? Grans is een hele mooie straat, man. Er zit alles hier. Is een mooi, ik vind het heel mooi hier. Makkelijk ook, parkeren, alles. Ja, Is de scroons de beste stritten van Ljout? ja je praat Fries, hè? Ja, klopt, ja. Jo net? Ah, ik begrijp een beetje, maar ik kan niet Fries praten. Wat voor Maar taal, ik kan er wel. wat voor taal spreken jou dan? Ik kom zelf uit Libanon. Ja, Praat je een Libanees? ja tuurlijk. Ja, maar ik praat ook Nederland, toch? Ik ben zo lang hier. Ja. In 1991 begin ik hier met een outsourcingbureau, man. Gewerkt. In 2006 hier begin ik met... ik heb een supermarkt hier bij Vliet. Ja, Welke dan? die Al Jawad supermarkt. Die is net was daar naast mij was brand en is een beetje dicht nu. Ja. Dus Johan Supermarkt. Ja. Nu is voorlopig nu niet. Nu niet. Want er weer brand. Ja, die naast mij, die pizzeria, die Super Mario brand. De een is toen brand en daarom is jouw supermarkt beschadigd. Ja, die heel veel schade was en alles brand, ja. En nu is rustig. Zoeken iets wat te beginnen, maar ik ben niet jong nog. Snap ik. Nou, we zullen even verder zijn. Tegen dank. Geweldig. Goeie. Maar dan een lokwenske steeds in die, hè? Lokwenske. Ja, dankjewel. Met de gouden plaat. Ja. Wie het nou in één keer een verrassing dan, of mag het zien? Nou, we wisten al dat we op 10 miljoen streams zitten, maar wanneer we die gouden plaat krijgen, zullen dat weer een verrassing. Dat we dus nou. Ja, te gek. Ja, voor de Frieske vlogger, hè? Ik maak een video voor de Frieske vlogger. Vind je het goed of zit je rustig te eten? Dat is mij, Ja, oké. Dan leer je lekker eten zoeken in ieder geval steeds. Ja, Nee, klopt inderdaad. Maar, toch? ja, nou ja, maar het zie je... Ja, ik zou helemaal met 10 miljoen van streams, dan ga je zeker wat verzinnen, toch? Ik ken hem wel een ijs gewoon. Ik bezie je mijn beste man voor het Fries, maar was toen natuurlijk die naast voor het Fries is misschien wel volle grutter, hè, met 10 miljoen streams. Alle beetjes helpen, hè? Toch? Ja, nee, tuurlijk, ja, dat snap ik, ja. Maar wat voor gevoel had je er nog bij dan? Een goed gevoel, ja zeker. Want wij besteden natuurlijk al 24 jaar met de kast. En we hebben dit hier dan ons jubileum. En dan krijg je een gouden plaat voor streams. Iets wat we natuurlijk... toen die single uitkwam in 1990 kregen we een gouden plaat voor het aantal singers. Iets verstandig toen singles binnen toen verkocht. Dat weer fysieke beurten. Ja, en dat weer een hele oude tijd. De muzikanten maar het nou vooral hebben van de optredens. Nee, de plaatverkopers, dat deed ik gewoon net meer. En streams, ja, dat levert ik haast niks op. Dat bloedt al je bij Spotify en bij die instanties lezen.
Gewoon gouden plaat, maar weinig centen voor het. Geen weinig centen. Wat ik zei, ik heb al ijskoek geven, nee. Maar we hebben wel dit hier een paar heel mooie concerten, waaronder 14 november in Ahoy. RTM steeds met het Noord-Nederlands Orkest, dus dat zien we erg naar uit. We gaan nog even een paar weken op vakantie. Ik ben hier met de vakantie begonnen. Jesse weer de vooral daar. En ja, hè? Zwier squal hier gewoon denk ik. Ja, heel zwier gewoon. Maar wel hoor hier. 14 november, Ahoy, Rotterdam. Ja, 14 november Ahoy Rotterdam met NNO, de kast in concert. Ja. Leuk man. Nou, Dat is nou een leuke vlogmeidje, was maar sterven. mag ik Rotterdam wezen? 14 november. Ik Friesen en Drenthe, hè? Nee, weet ik niet. Drenthe? Nee, zeg maar wat. Greenslanders misschien ook wel. Ja, misschien wel maar weer. Overijssel, zoals je dat zegt. Nou, Hey, ik zit hier lekker niet te letten, hey, want dan smelt je aan denk ik nog hier. Hè? Hey, hoi, bedankt hè. Mevrouw, maak je wat vrije? Ken je wat veske een nije dij? Ja, ik weet het wel. Maar ik zong het net, ja? Nee, want we moesten eigenlijk niet hard even jongt. Nee. Nou, Siep zit er een ijskoud te eten, maar ik denk misschien kunnen we een oornetje. Oh ja, nee. Wat een keer maar eens even. Nou, dan vreden we de volgende keer wel weg. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als we de dij, de moon is te nij. Hé, daar rent hij weg. Wat verdikke, kom ik nog van die vent aan. Nog zit ik weer in. Zo, dat zien we erin. Die had, we gaan hem bestoven, we gaan hem nou van achteren proberen te... Oh, godskus. Hoi. Hey, een beetje rustig meneer, hè? Wat? Sorry? Een beetje rustig, hè? Oh, hi! Ja, Geloof niet mensen helemaal, zijn niet zo moeilijk. Mensen zijn onduidelijk. Ik ben heel duidelijk geweest en denk bij mezelf, nee, mensen willen nu andere bedragen gaan betalen. Gaan we niet doen. We hebben een afspraak gemaakt en dat is een afspraak. Handel? Ja, handel. Oh, hi! Hey! Laatst mijn foto, net op boord. Ja, we hebben heel mooie foto's op een bosje, hè? Op de staatjacht van Friesland. Dat was wel gezellig. Dat was zeker gezellig. Weer druk werk aan het werk, zie ik. Kijk, we druk aan het werk, ja. Ik val je net lastig, hoop ik. Want Nee hoor, nee. U bent mijn nicht op pand, hè? Miskiesje. Die nicht? Ja, dat is mijn nicht. Ja, klopt. Ja, hoi nicht. Hoi nicht van Roan. Zekers. Nee, maar wel veel mensen geïnterviewd? Nee, het wil eigenlijk van geen meter. Waarom net? Dat weet ik eigenlijk niet. Misschien komt er een bril tot. Omdat mensen zo in eigen misschien net goed. You're famous, that's good. Zo. Nee, now you're not famous anymore. Oh, zo. Dat You're wordt famous. goed. Goed zo. Het mag. Je mag zonder bril dragen. Goed zo, gewoon doen. Ja, toch? Daarom doe ik het ook. Best, dus hey, nog een keer, hè? Hetzelfde, hè? Hoi. Doei. Geweldig. We zien een heleboel hier aanzetten hier. Hey. Help mijn dochter en mij aan een rolstoelbus. En de pot heel erg bedankt. Wat hier ook nog aan zit, is ze wel heel ha. Ha, goeie. Hoi. Je wil graag heel ha? Ja, klopt. Ja, wat wil je heel voor haar dan? Voor de aangepaste rolstoelbus, zodat ik en mijn dochter weer zelfstandig op pad kunnen gaan. Dat konden we voorheen in een normale auto, maar nu door de rolstoel niet. En het is dan de bedoeling dat die zo aangepast wordt dat ik weer ook zelf kan rijden. Dus. Maar je dan zou op stritten dan Jilt in samen of mag ik het zien? Ja, helaas wel. De WMO, zeg maar, die doet daar niks meer mee. Die zeggen taxivoorziening is voorliggend. Maar mijn dochter heeft ook haar beperkingen, waardoor dat voor ons gewoon niet helpend is. En dus niet de vrijheid geeft die we nodig hebben. Die voor andere mensen heel vanzelfsprekend zijn. Kregen we dan wat zin van de meesten dan net? Ja, dat gaat wel aardig goed. Ik ben al wel 2 jaar bezig. 2 jaar al aan het inzamelen? Ja, vanaf 2022, dus dat is al bijna 3 jaar. En het loopt mondjesmaat. Ik ben op TikTok wel bezig. Hoe heet die op TikTok dan? Op weg naar de rolstoelbus. Astrid Marion. Dus daar kunnen jullie mij op vinden. En op Insta Astrid_op weg naar de rolstoelbus. Goed? Ja, de cameravrouw die doet niezen. Ja, dat kan hè. Ja, dat ik mee. Allemaal pollen in de lucht. Dus,
En stel je nog specifiek hier voor Leeuwarden Open Air dan? Of, Ja, daar heb ik kaartjes voor gekocht. En ik dacht, ik ga wat eerder, want dan kan ik het terrein op. Want ik had ook wat artiesten gemaild of ze een filmpje met mij wouden maken. En één daarvan die wou een filmpje met mij maken. Maar ja, dan moet ik er wel doorheen komen. Snap ik. Kom je voor een specifiek artiest dan? Nou, eigenlijk vind ik alles leuk. En morgen kom ik ook. En dan kom ik specifiek voor Douwe Bob, als die komt. Oh ja, Douwe Bob, ja. Dat is heel om te wandelen het steeds, hè? Ja, klopt. Ben je ook een fan van Douwe Bob dan? Ja, ik vind hem wel leuk. Ja. Mijn vriendin die vindt zijn tatoeage net zo mooi. Ben je ook veel van zijn tatoeage dan? Ja, die vind ik wel mooi hoor. Ja, zeker. Een gouden tosk. Nou, dat hoeft voor mij weer niet. Maar ieder zijn smaak, hè? Ja. Als je muziek, denk je het misschien wel om? Ja, dat vind ik mooi. Dus ja, zeker. Gewoon dat ik een meet and greet met Douwe of net? Hij heeft niet gereageerd. Dus we gaan zien. Ja. Het is überhaupt maar even zien of die komt, hè? Je komt er net, ik weet niet, is er nog steeds in het Boetenland die vlucht, toch? Of zo? Ja, klopt. Maar ik lees verschillende berichten dat hij er wel is. Maar we gaan het zien. Hi. Ja, nou ja, succes net voor met de inzameling, succes. Dankjewel. Ja. Ik kom jullie ook regelmatig tegen op TikTok. Dus leuk. Nou, toch al. Ja, mooi. Ja. Leuk. Super. Nou, best nog succes, hè? En veel plezier bij het Leeuwarden Open Air. Maar jou staan ook gewoon op de wacht voor de hekken hier. Ja, ik had gehoopt dat ze eerder open waren. Maar ben ik een keer op tijd, gaan ze pas om 4 uur open. Ja, je het 4 uur passeren? Ja. Dus nog eventjes. Ja, dat valt dat toch? Ja. Dat ik goed waar ben. Ja, absoluut. Ja, nou, best nog succes, hè? Ja, nog een weekend, hè? Dankjewel. Ja, ontzettend. Dank je. Hoi. Goeie. Hoi. Ja, we kennen komen. Ja, goeiedag. Hey, goeiedag. Hi, mijn naam is Arnoud. Ja. Van Mierle. Ja. Ja toch? Maar jij moet weten dat je geen Fries moet praten in deze stad. Wat dan? Friesland ligt hier omheen. Ja. Wij zijn Leeuwarden. Ik kan hier dit niet dragen, maar we doen dit zo toch? We doen dit zo toch? 100. Fijne dag, hè? Hoi. Goed, Jen. Goeiedag. Is er nog een uitkomst mevrouw, dat direct fietshekken staan hier? Ja, best. Hartstikke mooi. Ja, nou, het is makkelijk. Mooi in de midden van de stad. Dus zetmodel en fietsen. En kom je direct voor Leeuwarden Open Air dan? Ja, ik kom uit Zuiderburen. Maar kom je direct voor het festival hier? Oh ja, nee, ik wist het niet dat het er weer. Dus ben ik hier nou weer naar huis. Ik heb een boodschapdienst, rondgediend, maar ik wist niet eens dat het er weer. Dat is hartstikke leuk. Joh. In Leeuwarden is altijd wat te doen. Nou, best nog. Ja. Succes. Goed zien, hè? Hoi. Ja, leuk bij hè? Sorry, I'm German. Oh, you're German? Yeah. Sorry, why do you excuse for your German? I have here make urlaub. Ja. Dus je mag een urlaub hier. In Hinderlopen, ja. Hinderlopen, oh, that's very nice. They have a very good pancake restaurant there. Absolute. You have been there? No. You should ask after Femke Loerts. She works there. No. I work there not. Oh, you don't work there? No. Enjoy your urlaub. Ja, enjoy urlaub. Genau. Ja, enjoy. Thank you. Mooi. Mooi. Mevrouw een hoen. Is het jouw hoen, mevrouw? Ja, dat is mijn hondje. Ja, hoe is dit nou? Dat is een vlinderhondje. Vlinder? Een vlinder. En de eerkes, niet zo heeg op de kop staan, dat we... Nou ja, ze hebben ooit bedacht dat dat ligt op een vlinder. Oh, is het net een chihuahua of zo? Nee, echt niet. Mijn hele oude hond, dat is gewoon... Chihuahuas zijn heel fel vaak en die zijn een beetje zagrijnig, vind ik. Ja. En dit is een heel sociaal leerhondje. En hij had ik nog een mooie naam. Oh, nou? Hij heet Sjogop. Sjogop? Sjogop. Sjogop. Ja, hè? Zijn echt serieus? Ja, serieus. Je moet niet Sjogop. Sjogop, wat is er, jong? Ja, nou, ja. Als al iets, dan mag je altijd omheen zien. Ben je nog zo'n Fries gezind dan? Nou, ik heet Rieter hier in Den Haag. En daarna ben ik naar Friesland gekomen en dan maar een beetje Fries. Ja, toch? Ja, wat heb je in Den Haag hier dan? Ik heb Rieter hier in een soort van psychiatrie. Eigen praktijk gewoon in hypnotherapie.
Een eigen praktijk gewoon in... nou ja, en ik heb wat Airbnb-dingen en ik heb wat... Nou, van alles en nog wat. Ik heb wat een squalles, ik ben wat supervisor geweest. Van al van dat soort dingetjes. En tegenwoordig heb ik een chatbot. Ik heb een gespecialiseerde chatbot. Een chatbot? Ja. Dat is ik best wat oors, toch? Kijk je weer het broeken dan, of mag ik het zien? Ja, nee, ik heb... het heet het uitvogelmaatje, maar op die manier kun je er nog net komen voor. Die dingen die vallen onder het gewone chatbot, maar dan moest je hem specialiseren. Dus al mijn 30 hier in Den Haag heb ik erin propt. Ik heb een boek geschreven, Uitvogelen van jezelf. Dus het is een reflectief gebeuren. En dat heb ik achter die chatbot zet. Maar de methode om naar binnen te zien. En dan kun je nog vragen stellen en die jou dan het goede antwoord, zeg maar. Ja, en dan krijg je wat opties. Van, nou, de basis is eigenlijk van... ik heb in mijn praktijk mensen gezien en die zijn van... Ik ben zo verdrietig. Op die manier? En ik oren die kreeg... Ik ben zo lelijk. Die manier. Nou, en dan is dan tekst van... Ja, deze die het net terug. Die had het net in de gaten dat het lief volgt maar lelijk is. Of helemaal uitputten is van verdriet of wat dan ook. Maar dus toen ben ik zo redeneren gegaan van boos en verdrietig en ertussen zit bang. Nou, dat is dat hele... Dat is een heel schema. Daar ben ik 25 jaar mee bezig geweest. Om een heel schema op te maken. Want dat bepaalt hoe het beneemst. Dat bepaalt ik was het worst. Oftewel, als het bij me kooit, dan... Als dit onhoorn is, dan mag je net op een bank zitten en verdrietig te wezen. Nee, dan mag je iets met die lelkes doen. Of helder krijgen van waar die lelkes is. En dan is het. In je slaan of dat net? Nou... Ja, ik ben lelkes dwang. Ja, maar ik wil de hoen nou wel eventjes voor. Nee, niet de hoen. Nee, maar de kist wel voetballen gaan of draven gaan. Of... Dan mag je net zitten hier op de bank. Zutterig te wezen, want dan maakt het ruud. En soms helpt het om het gewoon nog beter op mijn rijtje te krijgen. Want de meeste mensen dus hebben dit en zeggen ze dat ze verdrietig zijn of andersom. Als er iets onhoorn is. Nou, dan mag je eigenlijk dat uitziekje. Nou, daar heb ik dus dat maatje van maken. Een uitvogelmaatje. Het chatbot, hè, maatje. Een chatbot. Ja, grappig. Ik ben benieuwd wanneer we het zien komen. Ik heet Mario Vogel. En onder Facebook is het al hier bij mij wel vinden. Dus, best, zullen we eens zien? Ja. Nou, nog een keer en succes met Sjog op. Ja, Sjog op vindt het wel best. Ja, Sjog op, die zit er goed en bij. En die is altijd, als dit er is, dan klopt het. Ja. Die klopt altijd. Ja, ik zie het, ja. Nou, nog een weekend. Ja, jou echt. Nou, goeie, hoi. Ach, nou ja, hè. Omdat, ja, tuurlijk, graag. Als je top is. Ja, als ik top ben, dat is fantastisch, joh. Die alle douwen. Dat is lang links. Ja, zeker. Ja, maar je kunt nog weer eens oors, hè. Ja, dat is weer, ja. En het is nog heel tijd dan dat je nou heel tijd hier op de Wurmerdiek en op de Nijstad zit dan net. Ja, 4 keer per uur ongeveer. Ja, 4 keer per uur. Maar ik ben er nou weer niet van nou haast. Of is het fijner om hier te staan? Nee, of daar? Derde. Ja, het Ceylon. Heel graag. Maar waarom dan? Vergeven dat beter daar? Of? Ja, daar hebben we het dubbele van omzet. Het dubbele. En het is hier heel smel, meestal in het droog en steen stil. Het is een ellende. Ja. Maar hoe kan dat dan? Dat ze daar nog meer kepen? Omdat het gewoon het publiek ook je troll hoort? Of mag ik het zien? Ja, meestal weet je gewoon je verste plak. Nou, spek en worst, dat zit daar op die hoeken en dan rennen ze daar zo heen. En dan hier, de merkste wel, meestal komen gewoon. Nou, dat wie wel ziekje. Ja, dat snap ik wel. Ik bedoel, het is 200-300 meter markt. En daar heeft een plein. Dat is gewoon volle bedder. Ja. Loopt dan met de helft van de jassen zitten aan het? Nou, we weten van tevoren, dus we hebben minder inkocht. Ja. Dus ja. Oké dan. Nou, succes dan in elk geval. Nee, dankjewel. Kom goed. En nog een weekend. En dan ja, dus we dit lekker opbieden. Daar is het nog, hé. Dankjewel. Goed zien, hè. Hoi. Maar goeie. Wauw, echt in koor. Hier is dit dus een vriend, maar is wat heet het? Mooi scheef. Mooi scheef, mag je eens zien. Mooi scheef hier, daar kan je het wel schudden. De man bekend van de diepzinnige interviews. Ja, zeker jongen, hé. Ik kan heel diepzinnig, weet ik niet. Ik zag die al in het blad staan. In het wat zei je nou? Ik zag die al in het magazine staan. Met fantastische foto's. Zoals we die nog maken gaan. Ja, daarom. Ja. Dat was een mooi idee. Ja, maar wat doet je nou dan? Nou, dat is toch?
Leeuwarden cadeautjes, souvenirs. Leeuwarden promotieteam. Vind je gretig af te reiken hier? Nou, eigenlijk wel, ja. Ja, het is geen star, het loopt er niet storm, maar ik ben de enige, dus ja, dan gaat het ook al goed, hè. Ja. Nou, trouw jongen, ik heb je al zo krijgen, even zien. Tegeltjes natuurlijk, hè. 8 keer staat weer scheef. Even verwijzing naar de ordehouse, dan maakt ze mij de pis niet lauw. Het is niks, het was niks en het zal nooit wat worden. Oh, zo uitspraak, al de hoofdjes gekregen. Ik zeg bij wat cultuur, ik ken dat ook in de frituur. Ja? Nou, dat was wel toepasselijk met die actie daar bij het provinciehuis. Ja. Dan ga ik even staan met het eigenlijk. Heel verkeerd mat misschien, ja. Dat zei de... Graffiti was dat, hè? Het was vroeger bij Theater Romein, hè, de Westerkerk. Daar stond een graffiti van cultuur, ken het ook in de frituur. En degene die dat toen maakte, die was de L vergeten van cultuur. Dus die was s'avonds nog eens een keer met zijn dronken kop er naartoe gaan om die L erin te zetten. Dus als de graffiti terugzoekt op internet, dan zie je wel dat die L er een beetje raar tussen staat. Goed, hè? Ja, jaren 80. Ja, jaren 80 alweer. Zo lang in. Sokken hier is ook wel. Friese sokken. Leeuwarden. Speciaal voor jou. Wat, sokken voor mij? Nou ja, dat is het enige met onderblijven. Nee, dus juist, maar ik ga zelf de skyline van de auto heel min t-shirt. Hey, zo. Nou, ik ben net de eerste ook wel. Ik ben er even stil van. Ja, dat snap ik, ja, dat is echt mooi net. Ja. Maar we zijn omrennen dat we iets dichter bij jou komen, dan kunnen we hem goed op film zetten. Ja? Ja, goeie. Hey. Hoi. Hoe is het met die? Wil je voor ons een interview doen? Nou, misschien wel, maar ik zal eerst deze mevrouw even wat vragen. Hoe komen we daar eigenlijk? Huh? Oh, ik heb het papier. Ja, je moet zoeken wel dat het is, denk ik. Ja, dat is, ja, ik zal even zien. Wat hebben we hier al, wat zit er al op je shirt? Oh ja, dit vinstal hier in Lauwert, Bonifatius. Dat weet ik even net. Nee, dat is de gevangenis zeker. Ja, gevangenis, ja, het zit op een kap, hè? Ja. Aldehouw, de apotheek. Dit is, weet ik even net, en het hege gebouw. Nou, hij is alles wel. Ja. Zo noem je dat, het hege gebouw? Nee, hoe heet het ook alweer? Nou ben ik even kwijt. Postleven, gewoon? Ja, de Breren, ja. Dus. Oh, dat is het Cambuurstadion, dat is nog op. Dat ken ik wel. Ja, die heel eronder. Oh, ja. En dat is gelijk, jongen. Dat hiek nog die jongen. Ja, blinder. Ja, wij hebben trouwens wel een t-shirt van het oude en het nieuwe Cambuurstadion. Ja, wij hebben alles. En wat we net hadden, dat zie je wel. Dat hij is altijd op een skadel en dan komt er weer met mij wat nieuws jongens zetten. Dus ja, en de grootste afnemers, de binnen Ljouwert zelf. Want die vinden Ljouwert in hun het. Dus ja. Vind je dan wel dat je Ljouwert wel Fries praten kennen? Ja, ik ben een Ljouwerter. Bijna mijn hele leven wennen, maar ik ben Friestalig opvoeden en ik denk ik in het Fries. Alle Leeuwarders bij Friesen, maar niet alle Friesen bij Leeuwarders, hè? Nou, inderdaad. Nee, maar Ljouwert, dat kist wel raad waar, maar Leeuwarden, Fries, of oorsom. Maar Ljouwert is wel de hartstad van Friesland. Dat kist net omheen, dus dat hoeft me gewoon net te bieden. Nou, duidelijk. Oké. Best nog, je verder. Dank je wel, hè. En succes met de verkeer, hè. Denk om dat bakje ketchup of curry. Ja, hoor meneer. Wat is er met jou nog? Wat is er? Ik wil graag een interview met jou. Doe eens graag geïnterviewd worden. Maar waar hoor? Wat is? Waar hoor? Ik kan geen Fries. Je kent geen Fries, maar du was wel geïnterviewd worden. Ja. Ben je een twaalling? Nee. Ja. Nee. Wat is? Ben je een tweeling? Of was het erbij trouwens? Ja, dit is meneer voor de bieting, die want het papier voor we zijn met z'n tweeën. Die voor de We zijn papierbak. mensen aan het nat spuiten. Maar waarom? Dat vinden wij leuk. Vinden die mensen dat ook leuk? Nee. Jullie vinden het wel leuk? Ja. Ah, jammer, het doet niet meer. Mijn water is op. Was er ook wel eens iemand boos? Ja, net. Toen spuitte ik gewoon weer. Maar dat vond ze niet zo leuk. En toen? Toen ging ze ons uitschelden. Voor? Flikkers. Wat? Flikkers. Flikkers? Dat ze ons pistooltjes zou afpakken. Was ze niet zo leuk. Nee, wel heftige scheldwoorden dan. Ja, heftig. Vind ik ook. Ja, dat is minder leuk. Nee? Of is het ook juist leuk? Ja. Nou, oké. Nou ja, mooi. Ja. Dank jullie wel. Succes in ieder geval. Mooi weertje. Ja, mooi weertje erbij, ja zeker. Ja. Heb je ook wat te vertellen of niet? Nee.
Nee? Nee, eigenlijk niet. Vertel eens even wat. Waar moet ik over... Dat moet... Geen idee, je hebt nu vakantie waarschijnlijk, hè? De vakantie is begonnen. Wat ga je doen in de vakantie? Ik naar Vlieland en naar Appelscha. Voor de rest echt helemaal niks. Helemaal niks doen? Nee. Zin in? Ja. Wat lijkt jou leuker, Vlieland of Appelscha? Vlieland. Dat wel. Sorry? Vlieland. Dat is wel leuker, denk ik. Nou, laten we het hopen. Ja. Nou, prima. En komen wij ook op TikTok? Ja, misschien wel. Zou wel Wil je dat graag? Ja, dat vind ik heel leuk. Oké, nou prima. Oké. Box? Ja, tuurlijk wel. Box. Op de foto? Zo'n box? Of zo'n box? Op de foto. Ah, best jong. Kijk op foto, jong. Ja. Wat? Je moet een foto maken, jong. Kom op. Mr. Vlieland Appelska. Ja, is lukt. Nou, mooi toch? Succes, jongens. Nog voor een vakantie, hè? Dankjewel. Ontzettend. Geweldig. Die vrouw fietst hier mooi, joh. Die vrouw fietst hier maar je moet fietsen, joh. Dat is een stap netjes eenmaal. Goeie meneer. Jo, stappen netjes eenmaal. Goeie. Jo, fietsen rustig erop. Ja. Goeie. Ja, wat zei ze nou? Mag ik een interview? Ja, mag ik een interview? Ja, jawel. Ja, je wil een interview, ha? Tuurlijk. Wat ga je om mijn nekken? Mijn koptelefoon. Rood. Ja, ik zie het, ja. Dat is iconisch. Dat is een iconische koptelefoon, dit. Hij is wel half stuk, maar wel niet heel veel uit. Ja, dat best haast toen een eind aan, net. Ja. Je bent bijna een nieuwe toe. Ja, ik wel. Ja. Hey, het is nu vakantie. Wat ga je doen? Ik ga morgen zwemmen, dat weet ik wel. In Bacardi Lemon? Ja. Waar ga je zwemmen? Bij de Groene Ster. Wordt morgen mooi weer? Ik hoop het. Anders ga je gewoon zwemmen. Ja, anders wel. Weer of geen weer, gewoon zwemmen. Ja. Kun je goed zwemmen? Nee. Nee? Nee. Ik heb wel een diploma. Ja, 2. A en B. Nou, dan kun je toch heel goed zwemmen, toch? Voor de helft. Voor de helft. Voor de helft. Oké, nou best. Nou, succes morgen dan, hè? Ja, in de Groene Ster. Nog een hele fijne dag. Ja, dankjewel, joh, hè? Ontzettend. Ontzettend. Geweldig. Eigenlijk, ik kan niet veel alles doen. Die vrouw was gewoon interviewen, die gaan een lolly in de mollen. Zullen we herinneren weer een lolly? De lolly, vind ik leuk. Nou, allemaal een lolly. Wat voor lolly is dit? Wat zei u? Wat voor lolly ben je aan het eten? Ja, ik weet het niet. Ik kreeg net bij een restaurant. Dus, Word je gewoon zo gekregen? ja, nou, gepakt. Maar ja. Zo gepakt. En waar smaakt die naar? Ja, kers of zo. Ja, heerlijk. Is dit een kersenlolly? Ja. Is dat dan misschien een appellolly? Het zou kunnen. Ik heb er geen geweten van. En wat had u dan gegeten bij het restaurant? Ik heb een, nou wat was het? Een stokbrood met ham en kaas. Gewoon een soort tosti. En jij? En ik ook gewoon een tosti kaas. Als ik jullie zo hoor, dan denk ik van die komt niet direct uit Leeuwarden, denk ik. Nou, jawel. Toch wel? Ja. Mijn hele leven in Leeuwarden. Ja? Ja, zeker. Wat praat je nou Fries gevallen ons? Nee, ik praat geen Fries. Nee, hè? Een liedspietje, maar net zo volle. En ik woon ook in het dorp, hè? Dat is ook niet altijd. Ja, dat zijn we. Waar is dan? Ja, Oenkerk. Oentjerk. Let's go, Oenkerk. Als je wil horen. Hartstikke leuk dorp, toch? Oentjerk. Komt er wel eens. Ja, Dat is leuk. een leuk hè? café daar. Toch? Of net het wapen, Ja. wapen van Friesland of zo heet het, hè? Ja, volgens mij wel, ja. Dat zou wel kunnen. Ook leuke dorpsfeesten daar. Ja, Oh, ja? sowieso. Leuk. Ja. Ja, binnenkort hè? Nou, Griekerk. Griekerk, 100%. Ja, dat kun je beginnen. Ja, daar staan we hoor. Zeker. Ja. Daar staan we? Daar staan we, ja. Wat is er leuk om het dorpsfeest dan? Ja, het is gewoon de gezelligheid, de mensen. Lekker biertje erbij. Nou, heerlijk. Genieten. En dan komt je heel uit Loudweide en dan giet je daar bij in een feesttent te zien. Ja, zeker. En dan slaap ik gewoon bij haar, dus kijk mooi. Ja. Ik ken het echt een Jouter accent of zo verder. Ik weet het. Nee, ik kom ook eigenlijk, ik heb ook heel lang in Noord-Holland gewoond, dus daarom, Ik zeg, ik ken een Noord-Hollands accent, ik denk al. ja, een beetje. Daarom, ja. Net zin om even rond te gaan in Noord-Holland. Nee, nee, Leeuwarden is mijn stad. Echt, vind ik echt leuk hier. Ik vind het leuk. Zo, nou leuk. Ja. Ja. En dit weekend ook een feestje? Of, Ja, nou, open air. Zo meteen straks. ook in de Steinen? Ja, zeker. Je maakt een kaartje. Ja, voor allebei de dagen. We gaan los. Het hele weekend gaan we los. Het weekend los. Dan kan je specifiek zeggen, oh, dat wil ik heel graag zien. Nou, Leeuw Kleine vind ik wel leuk. En Russo. Kraantje Papi, ook leuk. Maar die komen allemaal op zaterdag. Maar vandaag zijn we op Welten. En
Mart Hoogkamer. Oh, Mart Hoogkamer, ja, is dat leuk? Dat is ook wel leuk, ja. Ja. Die doet dat, is dat van Engelbewaarder weer van de Bacardi Lemon, man. Van Bacardi Lemon, ja. Ja. Ik moest even tikken. En Douwe Bob, zo, komen er ook? Ja, ja. Ja, Ja, zeg maar niet. Ja, ik weet het. Die muziek weet ik allemaal niet zo goed, maar het zal vast leuk zijn. We zien het wel. Ja, we gaan. Nou, volgende keer het jou horen, je hebt hem toch? Dus het 10 minuten nog. Ja, zeker. Maar we moeten nog even snel dingetje regelen, hè? Dus daarna gaan we los. Nou, succes, hè. Een heel nog weekend. Hè. En bedankt voor het gesprek. En geniet nog even van de lolly. Bedankt. Oké, alsjeblieft. Hoi. Ik ben meestal goed interviewen. Hè. Ja, interviewen. Heb je geïnterviewd worden of niet? Waarvoor eigenlijk? Ja, van mijn YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. En ik heb een TikTok-kanaal, de Friese Vlogger. Ken je het? Ja, toch kan wel. Ja, ken je het wel? Ja, wel man. Wat ga je het weekend doen? Niet zoveel denk ik man. Nee? Nee man. Is het vakantie denk ik toch? Of niet? Heb je geen vakantie? Ja man, vandaag vakantie is ook. Ja? Ja man. Ga je wat leuks doen in de vakantie? Ga je nog op vakantie? Okay. Ga je nog op vakantie of niet? Ik ga misschien op vakantie. Misschien? Waar ligt het aan dan? Nou, het ligt aan mijn moeder. Of ze dat wel wil. Met jou of dat ze überhaupt op vakantie wil? Ja, misschien ga ik met haar op vakantie. Oh, ja. Ja, dat is gezellig. En misschien Centerparks. Wat hij is? Centerpark. Oh, Centerparks, leuk man. Even lekker naar het zwembad. Zekers. Ja. En welke Centerparks dan? In Drenthe? Welke wij ooit gaan nog weer. Leemhof, oh ja, dat is in Flevoland. Ook leuk. Hebben ze een heel mooi zwembad, toch? Ja, daarom. Even lekker op vakantie gaan. Helemaal best. Ja. Lekker genieten, toch? Ja. Ja. Kom ik op TikTok? Ja. Oh, dat is leuk. Ja. Word ik weer bekend. Ja, is het zo? Wat dan? Ben je al bekend dan? Nee. Niemand kent mij hier. Nou best jongens, nog een weekend hè? Moet zijn hè? En fijne vakantie hè? Hoi, moet zijn. Leuk om te zien naar de Friese Vlogger hey. Geniet van je weekend, geniet van de vakantie. En dan zoek je hem snel werken denk ik hè? Toen kom heen, ouwe heren. Hoi. Geweldig.